Een robot in de operatiekamer tijdens het plaatsen van een knieprothese. Dat was even wennen voor het operatieteam bij Zorgzaam. Ik had wel een klein beetje de zenuwen vanochtend. Maar nee, het gaat goed. Ja, het is een robot, dat klopt. Maar ja, de Rosa is eigenlijk meer een assisterende functie. Het is meer een collega eigenlijk. En verder in deze uitzending. Veren heeft nu 2 walviskaken. En terugkijken op het Bevrijdingsfestival. Goedenavond. Ziekenhuis Zorgzaam heeft als eerste ziekenhuis in Zuidwest-Nederland een knieprothese geplaatst met hulp van een robot. Daarmee is het ziekenhuis in Terneuzen een van de weinigen in Nederland die deze techniek gebruikt. De robot ondersteunt de chirurg tijdens de operatie en moet zorgen voor meer precisie en betere resultaten voor patiënten. Tussen de artsen en assistenten staat iemand die er net iets anders uitziet. Geen stem, geen gezicht, maar wel een cruciale rol. Deze nieuwe collega kijkt mee, opereert mee en laat niets aan het toeval over. Uiterst nauwkeurig gaat de robot Rosa te werk. Wij als dokter, als orthopeed, kunnen dat in millimeters of een paar graden nauwkeurig. Maar deze robot kan al nog meer verfijnen en nog kleinere verschillen, zeg maar. En juist bij een knie maakt dat alles uit. Want een knie is geen simpele scharnier. Het is een complexe puzzel van botten, banden en beweging. Een puzzel die nog lang niet altijd perfect wordt opgelost. We weten dat als we alle mensen op een rijtje zetten en je gaat kijken hoe goed zijn de uitkomsten van de knieprothese, is dat ongeveer 80% van de mensen die echt tevreden zijn. Een heupen wat makkelijker gewricht is dat rond de 95%. En wij denken met deze nieuwe technieken, maar ook met de gegevens die we ervan kunnen krijgen, dat we dat nog beter kunnen verfijnen, zodat de patiënt een beter gevoel van die knie gaat krijgen. Voor het team in de operatiekamer verandert er ook iets. Waar routines jarenlang vanzelf gingen, is er nu een nieuwe factor. Een extra collega die onderdeel moet gaan uitmaken van de operatieploeg. Het is nu wel even kijken van hoe gaan we Rosa binnen het team een plekje geven. Dat is zo. Het is net of je het over een hond hebt, hè? Ja, dat klopt. Ja, Rosa de robot. Ja, dat is zo. De eerste patiënt van Rosa is de 77-jarige Frans van Damme uit Wolfersdijk. Nog geen dag na zijn operatie zet hij alweer zijn eerste stappen. Zijn gevoel voor humor heeft de operatie moeiteloos doorstaan. Ik heb direct gezegd, je bent er alsjeblieft zelf ook wel bij, maar stel voor dat ik wakker word zonder mijn onderbeen. Natuurlijk maar een grapje. Ik hou ook van vooruitgaan. En in de medische wereld ziet men dat ook weer als vooruitgaan. En ik heb begrepen dat het een succes was, dus althans bij mij in dit geval. En tot nu toe ervaar ik dat ook zo. Nou, daar houdt hij. En die vooruitgang zit ook achter de schermen. Want met Rosa beschikken artsen over meer informatie dan ooit. De robot kijkt mee en onthoudt alles wat er tijdens de operatie gebeurt. Nou, het unieke van het systeem is eigenlijk dat de gegevens die we kunnen genereren met deze robot tijdens de operatie kunnen koppelen aan gegevens die we voor en na de operatie van de patiënt krijgen via de app die wij gebruiken. Zodat het hele patiëntenverhaal in beeld wordt gebracht. Zo kunnen patiënten na de operatie beter worden begeleid door de combinatie van technologie en de artsen zelf. Bij Zorgzaam Terneuzen hopen ze daarmee de tevredenheid verder te verhogen. Zodat mensen zoals Frans van Damme straks weer zonder problemen vooruit kunnen. Ja, en ben je nieuwsgierig naar robot Rosa? Zaterdag kan je haar zien, of hem, geen idee hoe dat zit bij een robot, tijdens de open dag van het ziekenhuis in Terneuzen. De organisatie van het Bevrijdingsfestival kijkt terug op een succesvolle editie. Meer dan 40.000 mensen gingen gisteren in Vlissingen uit hun dak. En dat zag er zo uit. Jong en oud genieten van muziek bij het hoofdpodium van het Bevrijdingsfestival. Maar daar ging het niet alleen om. Nou, ik vind het zelf altijd gewoon heel mooi om te zien dat het publiek natuurlijk komt, vooral die mooie en grote artiesten. Maar dat er ook heel veel gebruik wordt gemaakt van de inhoudelijke onderdelen. Zodat iedereen echt de boodschap meekrijgt waar het festival natuurlijk uiteindelijk voor bedoeld is. Dat is natuurlijk stilstaan bij onze vrijheid. En dat deden tienduizenden mensen uitbundig. Een succesvolle editie dus voor de organisatie. En dat is prettig, want het Bevrijdingsfestival heeft moeite om de broek op te houden.
Het blijft een dun randje waarop de festivals balanceren. En dan zullen we ook gezamenlijk als festivals moeten proberen om dit jaar ook weer een draai aan te geven, zodat we ook de toekomst gewoon goed in kunnen. Toch heeft de organisator het volste vertrouwen in volgend jaar. En hij durft zelfs al een beetje te dromen. Ik zou wel graag een keer een van de grote Zeeuwse artiesten hebben. Het lijkt me toch wel een keer leuk. Maar ja, we hebben in Nederland zoveel moois te bieden. Ik denk dat we het elk jaar best wel goed doen met de line-up. Dus ik heb volste vertrouwen in dat volgend jaar weer heel leuk en uitgebalanceerd wordt. En vooral veel Zeeuws talent ook, ja. Als er volgend jaar nog genoeg ruimte is op het Scheldekwartier, wordt het festival opnieuw daar gehouden. Een uitgebreide terugblik op het Bevrijdingsfestival zie je straks op televisie om 1:15. De walviskaak in Veren is terug van weg geweest. Sterker nog, er zijn er nu zelfs 2. Het 17e-eeuwse bot hier in de kist werd in januari gerestaureerd en heeft vandaag een nieuwe plek gekregen in de Grote Kerk. Voorheen hing hij buiten bij de Kampveerse toren, weer en wind trotserend. Er zat heel veel mos op, water, vocht, zwart. Om dat te voorkomen hebben we hem van de muur afgehaald. Hebben hem schoongemaakt, geconserveerd. En nu hangt hij dus binnen. Ik vind hem heel mooi. Zo met die ruwe muur waar ook heel veel verhalen al uitspreken. En dan die walviskaak waar ook heel veel geschiedenis aan hangt. De muur van de Kampveerse toren bleef niet leeg, want daar hangt sinds vandaag een 3D-geprinte replica. Een versie die wel bestand is tegen alle weersomstandigheden. De organisatie van de ZLM Tour heeft een aantal grote ploegen gestrikt voor de editie van dit jaar. Onder andere Alpecin en Visma Lease Bike komen in september in ieder geval naar de etappekoers. De ZLM Tour start met een tijdrit in Capelle. Een dag later is er een etappe van Westkapelle naar Heinkensand. En ook op de derde dag wordt er over Zeeuws grondgebied gereden over de Oesterdam. Samen eten is een belangrijke manier om eenzaamheid onder ouderen te verminderen. Dat blijkt uit onderzoek van zorgorganisatie SVRZ. Bij Welzijn Veren organiseren ze daarom etentjes. In Domburg bijvoorbeeld. Daar zien de ouderen elkaar iedere maand in een ander restaurant. Je hoeft zelf niet te koken en je ontmoet andere mensen. En dat is natuurlijk toch wel heel leuk. Want als je dan maar alleen meer achtergebleven bent, ja, dan zoek je toch een beetje aanspraak en een beetje gezelligheid. En ik vind het ook heel leuk om bij iedereen in de keuken te kunnen kijken. Want dan kun je ook gelijk kennis maken met restaurants en zo. Dat vind ik heel leuk. Iedere maand wordt er in een ander restaurant in het dorp een vorkje geprikt. Welzijn Veren organiseert op meerdere plekken in de gemeente dit soort activiteiten. Maar dat meerdere horecazaken erbij betrokken zijn, is uniek. Als het altijd bij één wordt gedaan, ja, dan heb je ook altijd hetzelfde aanbod qua eten. En je wilt eigenlijk iedereen betrekken. En ja, ze zijn eigenlijk allemaal heel enthousiaste horecagelegenheden. En die bieden ook allemaal echt iets leuks aan de ouderen inderdaad. Een leuk minuutje, er wordt echt over nagedacht, lage prijs. Waarom doet u mee aan dit initiatief? Omdat het gewoon een leuk initiatief is. En heel belangrijk voor de ouderen vandaag die alleen wonen, toch samenkomen. En je leert echt de dingen kennen hier, de gelegenheden. Een gezellige boel zo aan tafel, maar het is meer dan dat. Uit onderzoek blijkt dat samen eten eenzaamheid onder ouderen kan verminderen. Eten is juist een heel laagdrempelige activiteit. Mensen kunnen elkaar op een laagdrempelige manier ontmoeten, met elkaar samen zijn, zonder dat ze elkaar wat verplicht zijn. Terwijl ze toch op een bepaalde manier in contact met elkaar komen. Ik vind het gezellig om zo nu en dan eens even wat mensen uit het dorp tegen te komen. En je hoort eens wat en je kan eens wat vertellen. Dus gewoon gezellig. Samen eten helpt ook bij herkenning en herinneringen aan vroeger. En dat ouderen er gewoon nog bij horen. En mensen kunnen ook last hebben van existentiële eenzaamheid. En dat betekent dat mensen het gevoel hebben dat ze er niet meer toe doen. En juist gezamenlijk eten geeft mensen op een vrij gelijkwaardige, laagdrempelige manier het gevoel, ja, ik leef weer, ik doe er weer toe. En dat is een heel belangrijk facet van het gezamenlijk eten. Doet het u goed om hier naartoe te komen? Ja, dat maakt je toch je beeld ruimer.
En wat wordt er nou allemaal besproken aan tafel? Ook een beetje de roddels van Domburg? Ja, ook wel de nieuwtjes van Domburg, of wat er weer te koop staat of verkocht is. En ja, het is een dorp, hè, dus de echte Domburgers roddelen toch wel een beetje over elkaar. Het was vrij bewolkt vandaag, maar er waren ook wel een paar opklaringen. Daarbij stond een matige tot vrij krachtige noordoostenwind en het werd 15 graden. Morgen veel minder wind. Zonnige perioden en wolkenvelden wisselen elkaar af. 's Middags kan lokaal een buitje vallen. Na morgen wordt het weer wat warmer. En meer weer hoor je zo meteen van Jules. Daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Fijne avond.